Mensen gedaan! Oh god, dit is wel zoiets. De drang is weer de fiets. Dat is mijn kompas, hoewel dat niet de afspraak was. Ik kan er niks aan doen, het overkomt me gewoon. Mijn principes zien gegaan, we hebben mee laten staan. We staan toeschouwers nu verder niet stil geworden. En wie het had ik verloren weer. Mensen gedaan, wat dan? Dus wie doen het op karakter? De leuke wordt zo langzaam maar wat zachter. Want ik doe alles op karakter. Er komt een uur geen gesprek, niet meer zien, dat niet meer zien. We doen het op karakter. Praat eens, dan schieten we naar achter. Want ik doe alles op karakter. Meer is geen spiet van de vriend, dat niet meer zien. Die als altijd, maar het toch weer